Op iedere plek van deze aarde is men thuis, wanneer men alles in zich draagt. Ik sta hier voor het Etty Hillesumhuis in Middelburg. Wat doet Omroep Zeeuws-Vlaanderen in Middelburg? We gaan het zo meteen horen. Ik ben hier in het Etty Hillesumhuis in gesprek met Maartje en Margreet. Maartje, Etty Hillesum, wie was dat? Etty Hillesum is in Middelburg geboren, hier in het huis in 1914. Zij heeft hier maar heel kort gewoond. Uiteindelijk is ze naar Deventer verhuisd, waar haar vader rector werd aan het gymnasium. Hij was leraar oude talen. En Etty heeft het gymnasium zelf ook gedaan in Deventer. En ze heeft toen iemand ontmoet die haar hand kon lezen. Dat was Julius Spier. En met hem had ze ook een goede klik. En hij adviseerde haar om een dagboek te gaan schrijven. En zo zijn eigenlijk de dagboeken van Etty Hillesum bekend geworden. Met al haar emoties en over haar innerlijke groei. Maar ook over, naarmate zij beter kon leren schrijven, ook over de ontwikkeling in de oorlog. De gedachte eigenlijk, waarom waren die dagboeken nou zo interessant en boeiend voor ons? Omdat ze een kijkje gaven in haar persoonlijk leven, in haar worstelingen, maar ook hoe zij tegenover de oorlog stond en hoe zij met het haat omging. Zij wilde eigenlijk dat mensen konden leren om zonder haat te leven. Ja. Want Etty Hillesum zelf heeft de oorlog niet overleefd. Natuurlijk is zij ook in Auschwitz gestorven. We weten niet precies wanneer, maar we vermoeden in 30 november in 1944. Een bijzonder thema, maar voordat we naar dat thema overstappen, wil ik nog eventjes een paar boeken laten zien die Etty Hillesum geschreven heeft of die over haar geschreven zijn. Brieven uit Westerbork. Dagboek van Etty Hillesum. En nog een lijvige werk, het verzamelde werk. Westerbork, nog even terugkomend op Westerbork. Ja. Dat was iets speciaals aan de hand. Ja, dat was heel bijzonder. Etty ging daar naartoe omdat ze werkte voor de Joodse Raad. En dus had zich aangemeld als vrijwilliger om dan in Westerbork de mensen te helpen die op transport gingen naar Polen. En terwijl ze daar was, schreef ze brieven ook naar vrienden, familie in de rest van het land. En zij mocht ook Westerbork uit, want zij was er vrijwillig in het begin. De mensen van het verzet, die ze daar ook in Westerbork hadden leren kennen, die zeiden: we moeten dit uitgeven, want jij schrijft hierover en het is echt een getuigenis van wat er nu op dit moment gebeurt. En dat heeft ze gedaan. Ze heeft 2 lange brieven geschreven, een ooggetuigenverslag. En dat is door het verzet uitgegeven in een boekje met nog andere verhalen van een kunstschilder erin, zodat het niet op zou vallen waar het over ging. En de opbrengst van dat boekje, er zijn er in de oorlog 100 van uitgegeven. En dat ging naar het verzet toe. Mooi. Maar nu gaan we naar het andere thema. Ik noem even een paar kreten. In Duitsland noemen we het stolpersteinen. In België noemen we het gedenkkasseien. En in Nederland spreken we over struikelstenen. Wat heeft het Etty Hillesumhuis met struikelstenen en wat zijn struikelstenen eigenlijk? Etty Hillesumhuis heeft het beheer van de struikelstenen in Zeeland overgenomen van de Stichting Struikelstenen. De stichting heeft de plaatsing van de struikelstenen geregeld. En eigenlijk toen dat gebeurd was, is zeg maar het archief bij ons terechtgekomen. En dat betekent dat op onze website informatie te vinden is over de personen waar de struikelstenen voor neergelegd zijn. En ook dat we eigenlijk verantwoordelijk zijn voor het geval dat er één zou verdwijnen, dat die weer opnieuw geplaatst wordt. Ik was ooit op vakantie in Berlijn, daar kreeg ik een rondleiding en de gids die wees mij op de struikelstenen en hij zei: dit is het grootste monument van de wereld. Hoe moet ik dat zien?
Omdat er ontzettend veel liggen. En eigenlijk in alle landen waar de nazi's hun oorlog hebben gevoerd tegen het Joodse volk. Dus in al die landen zijn er Joodse inwoners weggevoerd en vermoord. Dus overal liggen die stenen. Ik ben hier aan het wandelen met Maria. Maria, waar lopen we naartoe? Wij lopen naar de struikelstenen van de familie Waltz. Vader, moeder en 4 kinderen. Wat stelt de struikelsteen hier voor, Maria? Hier op deze plek heeft de familie Waltz gewoond toen ze afgevoerd werden eerst naar Amsterdam en vandaar al heel snel via Westerbork naar Auschwitz. In Auschwitz is de vader van de moeder gescheiden. En dat vind ik zo dramatisch dat die moeder met 4 kleine kinderen gescheiden werd van de man. En het jongste kind 2 jaar. En ze zijn heel snel daarna omgekomen. En die vader 2 jaar later. Maria, je legt nu steentjes, knikkertjes, bloemetjes op de struikelstenen. Wat stelt dat voor? Naar Joods gebruik leg je een steentje neer op het graf. En dat doe ik nou ook. Maar voor de kinderen heb ik deze keer een knikker. 2 steentjes, 4 knikkers en voor iedereen een roosje. En voor iedereen een roosje. Maria, op je jas heb je het symbool van 4 mei, de fakkel met de vredesduif. Maar daarnaast heb je nog een ander symbooltje. Ja, dat is de melati. De melati is de Indische jasmijn. En die wordt gedragen op 15 augustus. Heel veel Indische mensen dragen hem vanaf 4 mei tot en met 15 augustus. Officiële einde van de Tweede Wereldoorlog. En dat verwijst dus naar de slachtoffers in Zuidoost-Azië en Indonesië. En ook naar de Joodse slachtoffers daar. Want er waren mensen in de kampong die uit de kampong gehaald werden. Niet eens wisten dat ze Joods waren, maar ook omgekomen zijn. We staan hier bij de stenen van de familie Fonteyne. De familie Fonteyne woonde in dit huis. Het huis bestaat nog. Je poetste zo net de stenen voor het huis van de familie Fonteyne. In Terneuzen liggen 10 struikelstenen. De gemeente Hulst ligt er 1. Zeeuws-Vlaanderen telt er 11. De familie Fonteyne woonde in het huis hier achter ons. Wat kun je daarover vertellen? Nou, het was eigenlijk een bekende familie, een middenstandsfamilie in Terneuzen, die echt aanzien hadden. Ze waren heel actief in het middenstandsleven. Daar hebben ze meneer Fonteyne, een heel actieve rol in gespeeld. Mensen me aanzien en dan stel ik me zo voor dat ze voor de laatste keer met een koffertje hier de deur uitgingen. Om de trein naar Amsterdam te nemen en nooit meer teruggekomen zijn. Nou, dat vind ik, ja, dat pakt mij ook elke keer wel weer. Dat ik denk van, mensen die zoveel betekenden eigenlijk ook wel voor de gemeenschap, de middenstand van Terneuzen, die op zo'n manier aan het einde van hun leven komen. Isaac Fonteyne en Johanna Fonteyne koppelen. Een mens sterft 3 keer. Als hij zijn laatste adem uitblaast, als er afscheid genomen wordt en als de namen niet meer herhaald worden. Dit is een prachtig verhaal, prachtige opmerking. En ik wil dan deze reportage afsluiten met: men valt niet over de struikelstenen. Je struikelt met je hoofd en met je hart.